Mijn bestemming vandaag, Friesland. Een provincie die voor mij als wandelaar nog grotendeels onontdekt terrein is. Friesland is onlosmakelijk verbonden met zijn 11 steden, wereldberoemd door de legendarische Tocht der Tochten. Ik ga dit iconische traject eren door het te voet af te leggen, het Elfstedenpad. Een uitdaging van bijna 300 kilometer, opgedeeld in 16 zorgvuldig uitgestippelde dagetappes, die me dwars door het Friese landschap en de historische kernen zal leiden. Het avontuur begint officieel in de hoofdstad Leeuwarden met een speciale proloog. Hier zet ik de eerste stap en haal ik de belangrijkste stempel van allemaal, de startstempel. De tocht is begonnen. De geschiedenis van Leeuwarden is diep geworteld in het Friese landschap. Al in de Romeinse tijd was er bewoning op de terpen die bescherming boden tegen het water van de Middelzee. De stad ontstond uit de samensmelting van 3 nederzettingen: Oldenhoven, Nijenhoven en Hoek. In 1435 werden zij officieel verenigd en verkreeg de nieuwe stad, Leeuwarden, stadsrechten. De vroege welvaart, gedreven door handel, werd bedreigd toen de Middelzee in de 13e eeuw dichtslibde. De stad doorstond roerige tijden, waaronder de heftige partijstrijd tussen de Schieringers en Vetkopers, waarbij Leeuwarden het bolwerk van de Vetkopers was. De 16e en 17e eeuw markeerden echter de Gouden Eeuw. Als residentie van de Friese Nassau's groeide Leeuwarden uit tot een van de 10 belangrijkste steden van Nederland. Het inwonertal explodeerde en de hofhouding trok adel en rijkdom aan. Monumentale panden als de kanselarij en het stadhoudelijk hof getuigen nog altijd van deze bloeiperiode. Later werden verdedigingswallen omgevormd tot plantsoenen en zorgden nieuwe wegen en spoorlijnen in de 19e eeuw voor een hernieuwde impuls. Een historisch eikpunt in de 20e eeuw was Kneppelvreet in 1951, cruciaal voor de Friese taalstrijd. Zo is Leeuwarden een hoofdstad gevormd door water, macht en cultuur met een rijk verleden dat vandaag de dag nog overal voelbaar is. Ik loop verder door het centrum van Leeuwarden, een stad vol sfeer en verborgen verhalen. Tijdens mijn wandeling kom ik onder andere langs een aantal hele bijzondere plekken. Zo loop ik door de Doelenstraat, een gezellige straat die zijn naam dankt aan de oude schietbanen, de doelen van de schutterij. Het is een prachtige mix van historische gevels en moderne winkels, een plek waar de energie van de stad voelbaar is en die je rechtstreeks naar het bestuurlijke hart leidt. Even verderop domineert het Raadhuisplein het stadsbeeld, met zijn prachtige, elegante stadhuis. Het is gebouwd in 1760 in die sierlijke rococo-stijl, wat je goed ziet aan de speelse, krullende versieringen. Dit is een plek waar de stad al eeuwen samenkomt voor markten, feesten en belangrijke momenten. De stad ademt ook het verhaal van haar beroemdste inwoner, Mata Hari. Hier in Leeuwarden werd Margaretha Zelle geboren, het Friese meisje dat in Parijs de wereld veroverde als exotische danseres. Haar leven was een en al mysterie en eindigde tragisch toen ze in de Eerste Wereldoorlog werd beschuldigd van spionage. Een levensverhaal dat leest als een roman en dat allemaal hier begon. Natuurlijk kom ik ook langs de Grote Kerk, ook wel de Jacobijnenkerk. Het is het oudste gebouw van de stad, daterend uit de 13e eeuw. Een gotische reus die rust uitstraalt. Je stapt hier letterlijk de middeleeuwen binnen en binnenin vind je de grafkelder van de Friese Nassau's, de directe voorouders van onze koninklijke familie. Een heel ander, maar minstens zo indrukwekkend silhouet is dat van de Sint-Bonifatiuskerk. Zijn ranke, kopergroene torenspits reikt tot wel 85 meter hoog en is een onmiskenbaar baken in de skyline. Het is een neogotisch meesterwerk, ontworpen door Pierre Cuypers,
de beroemde architect van ook het Rijksmuseum. Die grootsheid herken je meteen. En dan is er die unieke plek met zo'n ongelofelijke geschiedenis, de Blokhuispoort. Wat ooit begon als een fort in 1499, groeide uit tot de meest beruchte gevangenis van Friesland. Het is bijna niet voor te stellen dat waar je nu het geluid van koffiekopjes en geroezemoes hoort, ooit de echo van stalen deuren klonk. Nu is het een bruisend cultureel centrum waar de oude celdeuren openstaan voor iedereen. Mijn wandeling leidt me langs de Potmarsje, een riviertje met een rijke historie in het zuiden van Leeuwarden. Oorspronkelijk was dit de afwatering van het veengebied naar de Middelzee. In de 17e en 18e eeuw veranderde het karakter van dit gebied volledig. De welgestelde elite van de stad bouwde hier hun lusthoven en legde prachtige tuinen aan. Zelfs de beroemde stadhouderlijke weduwe Maria Louise van Hesse-Kassel, bekend als Maaike Meu, had hier haar buitenverblijf Mariënburg. De Potmarsje diende als idyllische vaarroute, maar had ook een praktische kant. Het werd gebruikt om stadsafval af te voeren naar het zogenaamde Asland. Vanwege deze gelaagde geschiedenis is de Potmarsje sinds 1967 terecht een beschermd rijksmonument. Ik bevind me in Huizendorp, een wijk met een kern die teruggaat tot voor het jaar 1000. Het hart van deze voormalige terpnederzetting is de Dorpskerk. Dit 12e eeuwse bouwwerk is het oudste monument van Leeuwarden. Binnen bevindt zich een uniek interieur uit de Gouden Eeuw, inclusief de oudste preekstoel van Friesland. Nu een bloeiend cultureel centrum, wordt de kerk omringd door een monumentaal kerkhof, de laatste rustplaats voor vele bekende Friezen.